Voor de afronding van het project Jong Leiderschap zette het Inspiratielab donderdag de deuren open. De jonge deelnemers hadden het een en ander op poten gezet aan de Hoenderstraat. We hebben vanuit het Inspiratielab samen met jeugdbende een hele leuke dag georganiseerd voor ouderen. Het Inspiratielab is eigenlijk een plek voor jongeren tussen de 11 en 25 jaar. En je mag hier gewoon vrijblijvend binnenkomen. En je kan ontmoeten, ontdekken en ondernemen. Dus je kan gezellig met elkaar zijn, gezellig een spelletje spelen. We hebben ook een 3D-printer, een apparaat om t-shirts te bedrukken. Dus je kan hier ook creatief aan de slag gaan. En ja, het is gewoon een super fijne plek waar je gewoon mag komen en gaan wanneer je wil. Dus, In een 5-tal contactmomenten met deze mooie groep hebben wij de jongeren verschillende leiderschapskills aangeleerd. Denk een beetje aan organiseren, presenteren. Hoe schrijf je plannen? Hoe zorg je dat je jezelf verstaanbaar maakt? Wat wil je overbrengen? En vooral een stukje weerbaarheid er ook in verwerkt. En de output daarvan is een maatschappelijke activiteit. En deze jonge helden hebben gekozen voor een heel tof verbindingsproject met senioren. En zo te zien bevalt dat goed. Jong Leiderschap heeft eigenlijk ons 5 trainingen gegeven. En daarin zijn we gaan kijken naar je eigen kwaliteiten, naar je toekomst, je levenslijn. En zijn we gaan leren te debatteren en samenwerken. En vanuit die 5 trainingen zijn we gaan kijken van wat voor maatschappelijke activiteit zouden we kunnen organiseren. En dat hebben we dus vandaag gedaan. En wat hebben jullie daarvan geleerd, van die trainingen? Ja, vooral gewoon samenwerken ook eigenlijk. En gewoon een stukje leiderschap. Gewoon de leiding durven nemen. Zoals ik bijvoorbeeld, ik vind het eigenlijk vreselijk om voor een camera te staan of voor een groep te spreken. Maar dat leer je uiteindelijk wel. En de rest ook. Dus dat is gewoon, ja, daar leer je uiteindelijk wel van. En zo ontdek je ook zeg maar je eigen kwaliteit. Waarom is dit belangrijk? Nou ja, jongeren en met name jongeren die een beetje vanaf de coronatijd er zijn, die hebben nogal moeite met zichzelf te uiten. Hun stem wordt vaak niet gehoord. En ze vinden het ook heel moeilijk om hun stem daarin te uiten. Er wordt best wel wat voor jongeren gedaan, maar vaak wordt dat door volwassenen bepaald. En dit project initieert echt een stukje eigenaarschap en ondernemerschap van de jongeren zelf. Dus alles bottom-up, dus alles wat ze bedenken, elke groei, elke ontwikkeling komt uit hun eigen kennis en kunde. Dus dat maakt het project uniek en dat zorgt ervoor dat het ook rendeert in leuke projecten. Jongeren die worden buiten weerbaar, groeien ook door, voelen zichzelf verzekerder. Ook binnen werk, bijbaantjes, opleiding. Ja, en ze hebben eigenlijk vorige week hebben een aantal zichzelf echt overtroffen. Die gewoon zelfstandig naar bejaardencentra zijn gegaan. Zichzelf gepresenteerd hebben. De ouderen zelf uitgenodigd hebben. Eigenlijk zijn Vic en ik degene die, ja, ik noem het altijd de zaadjes planten. Hè, want je moet ze wel even over de schreef halen. Want heel vaak is het, ik kan dat niet, ik durf dat niet. Maar als je ze net over die drempel trekt, dan zie je ze gewoon groeien en stralen en een lach. En ja... Ze hebben gewoon heel veel zelfvertrouwen, denk ik, wel gekregen. En ook hele mooie vriendschappen zie ik ook echt ontstaan. Ja. Het Inspiratielab is geopend op maandag en donderdag van 2 tot 8 uur.